Wat was uw eerste grote zaak en hoe krijg je grote zaken binnen? Wordt u gewoon gebeld of is het van... De eerste grote zaak was als stagiaire. Ik was net een jaar bezig en toen kreeg ik een enorme, wat dan tegenwoordig heet, megazaak in Rotterdam. Waar ik een jaar lang mee bezig ben geweest. En die kwam bij mijn patroon binnen en die zei, Stijn, ga jij die zaak maar doen. En die zaak liep wonder boven wonder een beetje goed af voor mijn cliënt. En zo, kennelijk krijg je een beetje goede naam. En soms is het gewoon puur toeval. Je moet gewoon af en toe geluk hebben. Dat die hele mooie zaak die aandacht trekt op jouw pad terechtkomt en dat het nog een beetje goed afloopt ook nog. Dan denkt iedereen, dat is een hele goede advocaat. Ik hoop niet dat de rechter denkt, als ik binnenkom lopen, die verdachte is schuldig. En ik sluit niet uit dat ze bij sommige advocaten dat denken. En ik hoop maar dat ze dat mij niet denken, dat ze denken van nou, het is in ieder geval een slimme verdachte, want hij heeft de beste advocaat van Nederland ingehuurd. Dat is een grapje, hè? Als een advocaat het verzoek krijgt van iemand als Holleder om hem bij te staan, zegt de advocaat geen nee. Weet je, dat zijn, hoe je het ook bent of verkeerd, zijn natuurlijk de mooie zaken voor een advocaat om te doen. En waarom zijn het mooie zaken? Omdat het grote zaken zijn, waar van alles en nog wat gebeurt, ook op juridisch terrein. En waar je echt je tanden in kunt zetten. En wat voor mij belangrijk was, dat ik dacht, dit is weer een zaak waarin de verdachte op voorhand is veroordeeld. En daar kan ik slecht tegen. Dan heb ik meteen het idee, weet je, hier klopt iets niet. In eerste instantie ben ik gevraagd door de toenmalige advocaat om hem juridisch wat advies te geven. En na de veroordeling in de eerste aanleg heeft de cliënt gevraagd of ik het alleen wilde doen. Of alleen samen met een van mijn kantoorgenoten. Ja. Maar het is gewoon een leuke zaak. Aardige man. Ik leer stagiaires altijd dat er een bepaalde afstand moet zijn tussen raadsman en cliënt. En die afstand moet zo groot zijn. Precies de ruimte die nodig is om elkaar een hand te geven. Ik moet u bekennen dat ik daar wel één uitzondering op heb gemaakt in de loop van de tijden. Dat was mevrouw De Berk, Lucia De Berk, die nadat zij was veroordeeld in hoger beroep door mijn fantastisch goede bijstand tot levenslang plus TBS. En ik haar diezelfde middag bezocht in het huis van bewaring, huilend in mijn armen vloog. En dan ga ik niet zeggen, dit is de afstand die wij zo'n beetje in acht nemen. En diezelfde mevrouw De Berk was zo blij toen ze uiteindelijk werd vrijgesproken dat ze me ook omhelsde en 3 dikke kussen gaf. Ja, maar mijn uitgangspunt is, wat mij betreft, we zijn zakelijke dienstverleners als advocaat. En je kunt een band opbouwen met mensen. Van veel van mijn cliënten weet ik ook wel het een en ander. Ook allerlei privé aspecten die misschien niet direct relevant zijn voor de zaak, maar die vertellen ze omdat je vaak het enige contact nog bent met de buitenwereld. Maar het moet wat mij betreft wel zakelijk blijven. En dat lukt me denk ik tot op grote hoogte. Heel af en toe lig ik nog wel eens wakker van een zaak, maar dat zijn zaken van het kaliber als Lucia De Berk, waar ik ervan overtuigd was dat zij onschuldig was veroordeeld. En die overtuiging die ik heb is allemaal niet zo belangrijk in de regel. Maar als iemand wordt veroordeeld tot levenslang, ook nog TBS, voor een groot aantal levensdelicten die ze naar mijn vaste overtuiging niet zo hebben gepleegd, en je krijgt dan toch die straf, dan ga je natuurlijk ook even bij jezelf te raden, wat is de kwaliteit van mijn verdediging geweest? Heb ik geen steken laten vallen? Heb ik alles wel gezien? Nou, daar kan ik dan wel af en toe een uurtje minder omslapen. Met al mijn cliënten die, zoals u weet, onterecht tot lange gevangenisstraffen zijn veroordeeld, onderhoud ik contact. Dat kan soms betekenen dat ik tussen Kerstmis en het nieuwe jaar hen bezoek.
Omdat ze echt niemand meer hebben die in de buitenwereld belangstelling voor hen heeft. Of dat als ik toch op bezoek ga bij de ene cliënt en zij daar nog zitten, ik nog ook even een kwartier met hen praat. Een puur sociaal gesprek, omdat de zaak al lang is afgerond. Dus met mensen die tot een lange gevangenisstraf zijn veroordeeld, ja, blijf je ook na beëindiging van de zaak zelf wel contact houden. Jullie weten allemaal dat die zaak in Amsterdam nu speelt van Robert M. met vreselijke misbruik. Laten we daar maar vanuit gaan dat het zo is. En wat doen die advocaten nou? Die staan voor hun cliënten en achter hun cliënten, maar die treden op. En dat is in hen te prijzen. Ze zijn voor bedreigd, geloof ik, en weet ik allemaal wat er is gebeurd. Maar zij treden op als iemand door de hele samenleving wordt uitgekotst. Zij gaan bijstand verlenen, juist voor iemand die het op dat moment het hardste nodig heeft. Nou, als zo'n zaak zich aan zou dienen, hoe vreselijk de beelden misschien ook zijn, zou ik dat wel doen. Dan begint er iets van het advocatenbloed te koken van, en nou moet ook iemand die rol op zich nemen. En goed. Een voorbeeld daarvan uit eigen praktijk is de zaak van Lucia de Berk. Zij was in eerste aanleg veroordeeld tot een levenslange gevangenisstraf. En ik ben er pas in hoger beroep bijgevraagd door de advocaat die haar in eerste aanleg bijstond. En in die eerste aanleg is ook een tekening gemaakt van Lucia in de rechtbank. Een rechtbanktekening. Die rechtbanktekening heeft, naar mijn overtuiging, bijna meer betekenis gehad voor haar veroordeling dan het hele dossier van 400 ochtends bij elkaar. Omdat zij daarin werd afgeschilderd, dames en heren, weet je, alleen de bezemsteel ontbrak nog. Maar verder was ze gewoon een heks. Kromme neus. Piekhaar. Krom vrouwtje. Ik bedoel, het was een heks. En dat in combinatie met het feit dat de directeur van het ziekenhuis waarin de incidenten hebben plaatsgevonden het nodig vond om binnen 2 dagen een persconferentie te geven nadat een kindje was overleden zonder bekende oorzaak. Waarin hij allerlei beschuldigingen uitte en vervolgens in de grootste ochtendkrant van Nederland stond horrorverpleegkundige in Haag ziekenhuis. Nou, dan is het pleit wel zo'n beetje beslecht. En ik heb in die zaak gemerkt dat als je vervolgens probeert om tegengas te geven, en dat lukt op een gegeven moment nadat zij onherroepelijk was veroordeeld, en mensen aan het twijfelen te brengen over de juistheid van die veroordeling, dat die beeldvorming ook heel positief kan werken. En uiteindelijk heeft die positieve beeldvorming er naar mijn overtuiging ook toe bijgedragen dat de zaak uiteindelijk is herzien en zij uiteindelijk is vrijgesproken. Maar u dacht toch niet dat de Puttense moordzaak, die kent u allemaal? Die mensen zijn alleen maar vrijgesproken omdat Peter R. de Vries, geloof ik, 40 uitzendingen daaraan heeft gewijd. En de Hoge Raad op een gegeven moment dacht, nou hebben we genoeg van Peter R. de Vries, nu gaan we herzien. Zo werkt het. En dat is niet zo raar. Als je 40 keer Peter R. de Vries achter je boek hebt gehad, dan wil je wel herzien. En ik heb zelf ondervonden hoe vervelend het is als mensen uitsluitend op basis van mediaberichten zich een oordeel vormen over een concrete zaak. Dat klopt in de regel. Tenminste de helft van krantenberichten klopt niet. Van de inhoud van krantenberichten. En dat is ook misschien 40% van datgene wat u bij het journaal ziet. Als ik tenminste mag afgaan op datgene wat wordt gezegd en geschreven over strafzaken waarin ik optreed, waar ik iets van af weet. Het is zo onzinnig vaak dat je... Ik ben gestopt met het kijken van het journaal. Omdat ik dacht van ja, klopt toch niet. U kunt zich misschien de zaak van Benno L. wel herinneren. Dat is zwembadleraar in Den Bosch die zich ook aan kleine kinderen zou hebben vergrepen. Persconferentie met de burgemeester, politiecommissaris en hoofdofficier van justitie. Waarin wordt gezegd dat er aanwijzingen zijn dat er niet alleen sprake is van ontucht, maar ook van verkrachting. Benno L. is uiteindelijk vrijgesproken van verkrachting omdat daar gewoon compleet geen bewijs voor was.
Maar iedereen was wel zodanig beïnvloed door de gedachte dat er sprake was van verkrachting. Het meest ernstige wat je kunt voorstellen bij kleine kinderen. Afschuwelijk. Dat de rechters werden uitgefloten, niet eens, maar die werden uitgescholden. Toen werd gezegd, ja, er is gewoon geen bewijs voor verkrachting. Nou, dan is dus datgene wat het Openbaar Ministerie in een persconferentie heeft verteld, veel te ver gegaan. Dat tast ook het vertrouwen aan in de rechtspraak. Als rechters daarna worden uitgefloten omdat ze gewoon vrij spreken wat ze moeten doen als er geen bewijs is. Ik heb wel voorgesteld dat in zaken waar grote media-aandacht voor is, een zaak moet worden aangehouden. Zodat eerst een beetje de maatschappelijke commotie is weggeëpt voordat zo'n zaak weer met enige mate van objectiviteit kan worden beoordeeld. En in sommige zaken, dat zeg ik eerlijk, heb ik ook bewust een beetje de zaak vertraagd om te voorkomen dat in de hitte van het moment een oordeel moest worden uitgesproken. In de zaak van Volkert van de G, de eerste weken, welke krant je ook opensloeg, iedereen wist al welke straffen zou volgen. Logisch, dat was levenslang. En je kunt alleen maar een mogelijkheid voor een andere straf dan levenslang creëren als je niet binnen 3 maanden inhoudelijk oordeel hebt. Als er iets meer tijd is voor rust, voor kalmte, voor bezinning, creëer je daar mogelijkheden voor. Dat is je taak als advocaat om dat te doen. In ieder geval te proberen dat te doen, want de rechter bepaalt uiteindelijk natuurlijk wanneer de zaak inhoudelijk wordt behandeld. Wordt u zelf wel eens bedreigd in de zin van dat u mensen verdedigt waarvan iedereen vindt dat ze levenslang de bak moeten? Ik aarzel een beetje. Ik heb u beloofd dat ik op alle vragen antwoord zou geven, maar ik weet niet of ik deze vraag beantwoord. Maar laat ik zeggen dat er wel enkele zaken, met name 1 zaak is geweest waarin niet heel Nederland blij was dat ik rechtsbijstand aan die verdachte verleende en dat ook scherpe consequenties heeft gehad voor de privésfeer. Ja. Dus dan moet je 2 keer nadenken of je. Laat ik zeggen, toen daarna Mohammed B., die Van Gogh heeft vermoord, mij vroeg of ik hem wilde bijstaan, toen dacht ik, nu mag even iemand anders het doen. Ook omdat je te maken hebt, ik had te maken met kleine kinderen en daar moet je rekening mee houden. Nou, denk na over zo'n zaak als Robert M., waar iedereen al een oordeel over klaar heeft en eigenlijk ook wel weet welke straf eruit zou moeten volgen. En de grootste schreeuwers in deze samenleving laten dat ook bij voortduring weten. Hoe moeilijk is het voor een rechter om nog een lagere straf op te leggen dan de maximumstraf? Want zo'n rechter zal al snel denken, als ik niet de maximale straf opleg, word ik afgeschilderd als slappe rechter. Of nog erger, misschien wel iemand van de linkse kerk. Die eraan heeft bijgedragen dat door criminaliteit en zo de samenleving in Nederland verloedert. Het spreekrecht voor slachtoffers wordt vooral benut door de mensen die goed van de tongriem zijn gesneden. Mensen die fatsoenlijk hun verhaal kunnen doen. En je merkt dat het gebruik van het spreekrecht een strafopdrijvend effect heeft. Dat is logisch, als een rechter daar iemand heel klemmend ziet vertellen wat de consequenties zijn geweest, dan wil je daar natuurlijk in de strafopleging rekening mee houden. Maar ik denk dan ook aan de slachtoffers die minder goed van de tongriem zijn gesneden, die liever in stilte lijden, die niet in het openbaar willen vertellen wat het delict voor hen heeft betekend. De verdachte in die zaak krijgt een minder zware straf. Is dat eerlijk? Omdat ze misschien wat minder goed uit hun woorden kunnen komen, omdat ze ervoor kiezen om niet de confrontatie aan te gaan in de zittingszaal. Dus ik heb op zichzelf geen problemen mee, maar de consequenties daar aan verbonden zijn, vind ik soms wat lastig te duiden. De rol van het slachtoffer, ik heb er geen bezwaar tegen, zolang het maar fatsoenlijk is. Fatsoenlijk is in de zin dat, ik begrijp heel goed dat als een slachtoffer of de nabestaanden iets moeten zeggen, dat recht hebben ze tegenwoordig om duidelijk te maken welke consequenties het feit voor hen heeft gehad, dat in ieder slachtofferpraatje wordt gezegd, wij hebben levenslang. En iedereen weet dan wat de impliciete suggestie is. Geeft de verdachte ook de hoogst mogelijke straf.
iedere rechter die je spreekt, die met enige regelmaat strafzaken behandelt, zal, niet officieel natuurlijk, maar in de wandelgangen zeggen en beamen dat er advocaten zijn die buitengewoon slechte rechtsbijstand verlenen. En ik heb het idee dat rechters ook vaak wel weten wie die advocaten zijn. En dus al bij wijze van spreken beginnen te zuchten als die advocaat weer komt binnenlopen. Je zult maar cliënt zijn van zo'n advocaat. Dus dat is een groot probleem. En dat probleem is alleen maar groter geworden omdat, en dat zou ik in mijn PowerPoint uitwerken, er steeds meer belang wordt gehecht aan de manier waarop de verdediging wordt gevoerd door de advocaat. Als die niet heel goed verzoeken formuleert of een verweer formuleert, dan mag de rechter daar tegenwoordig ongemotiveerd aan voorbij gaan. Nou, als je dus geen goede advocaat hebt, heb je een probleem. En hoe kan de verdachte dat beoordelen? Zeker de verdachte die voor het eerst met justitie in aanraking komt? Niet of nauwelijks. Er zijn verdachten die denken dat het geweldig is, zo'n advocaat die een beetje brutaal durft te zijn tegen de rechter. Terwijl ik altijd denk van, zou dat nou in het voordeel van de verdachte zijn? Lijkt me sterk in de regel. Af en toe heb je plaatsvervangende schaamte. Ik heb ooit één keer, toen was ik 2 jaar advocaat, moest ik lang wachten en toen ging een zittingszaal binnen. En ik ging naast de oude Moskovits zitten, met respect, hè, dus Max Moskovits senior, die daar ook zat te wachten. En wij zaten samen te kijken naar de zitting die nog aan de gang was, waarbij een advocaat het durfde te zeggen dat, precies het voorbeeld dat ik net gaf, dat de verdachte wel zou ontkennen, maar in een persoonlijk contact had gezegd van dat hij het wel had gedaan. En na afloop van die zitting, Moskovits was eerst aan de beurt, zei hij met een prachtig accent dat hij heeft: meneer de voorzitter, ik weet dat ik me niet tegenaan mag bemoeien. Maar mag ik u in overweging geven bij de vorige zaak dat u die zaak aanhoudt en zorgt dat er een nieuwe advocaat komt die fatsoenlijke rechtsbijstand verlengt? Want ik heb met kromme tenen gehoord wat deze advocaat heeft gezegd. En was dat maar een incident? Volgens mij zijn er heel veel, te veel slechte advocaten. En zelfs goede advocaten hebben wel eens een slechte dag. Vaak. Ik heb 2 keer serieus nagedacht over de vraag of ik het vak nog wel wilde blijven uitoefenen. Of ik niet werd gebruikt als een soort van schaamlab om te suggereren dat er een eerder proces heeft plaatsgevonden met een fatsoenlijke advocaat, terwijl de uitkomst al lang vast stond. En of ik in die omstandigheden nog wel gewoon advocaat kon blijven. Of dat ik gewoon putjeschepper moest gaan worden. Dus waar ik voor moet oppassen is dat ik niet te cynisch word. Denkt u dat vrouwelijke advocaten het moeilijker hebben? Heb ik geen enkele reden toe om dat te denken. Ik heb geen enkele reden om dat te denken. Ik besef dat voor het grote publiek er maar weinig bekende vrouwelijke advocaten zijn. Maar ik heb niet voor niks een vrouw genoemd die mij mag bijstaan, althans waarvan ik hoop dat ze mij zal bijstaan als ik ooit in de problemen kom. Dus het kan wel. Laat u niet weerhouden door welk glazen plafond dan ook. Gewoon beginnen. Moet ik nou echt stoppen? Ik wil u hartelijk bedanken namens Moordenaar College voor deze interessante lezing. Dankjewel. Er is nu een burger die is opgestaan om een petitie in te dienen, met een hoop handtekeningen, om het voor elkaar te krijgen dat die eerdere vrijlating teniet wordt gedaan. Denkt u dat het hem gaat lukken? Ik heb geen glazen bol, dat ga ik niet voorspellen.
Waar ik van uitga is dat degenen die daarover gaan zich aan de wet zullen houden. En die wet zegt niet dat er bij een petitie mogelijk is om de voorwaardelijke invrijheidstelling in te trekken. Dus als hij ook 40.000 handtekeningen haalt, dan is het nog onwaarschijnlijk dat dat gaat lukken? Ik hoop dat degenen die daarover gaan zich aan de wet houden. En hoeveel handtekeningen het ook zijn, een petitie heeft geen waarde voor die beslissing. U gaat Hans Westerberg verdedigen. Hij is aangeklaagd voor 3 keer mijnneed gepleegd te hebben. Maar is daar niet mee ook de hele rechtelijke macht die terecht staat? Op die zaak ga ik nog niet in. En, heel simpel, ik ga eerst rustig het dossier bestuderen. En als de tijd rijp is, zal ik daar iets over zeggen. Ik heb hier staan 16 mei, dan is dat dossier binnen. Heeft u dat al binnen? Daar ga ik u allemaal nog geen antwoord op geven. Vanaf 16 mei zult u mij over die zaak ook kunnen horen, niet eerder. Oké, dank u wel.